En dit is het nieuws van vandaag. Welke beslissing we ook nemen, de gevolgen voor de samenleving zullen groot zijn. Dat heeft minister Quincy Kiligori gisteren gezegd over de voorwaarden die Nederland oplegt in verband met een nieuwe coronalening. Curaçao vervangt minister-president Ruggenaat die afgelopen weekend een medische ingreep moest ondergaan. De regering van Curaçao heeft gisteren overleg gevoerd met verschillende politieke partijen over de situatie die is ontstaan nu Nederland verregaande voorwaarden verbindt aan de tweede lening. Daarbij gaat het onder meer om een drastische verlaging van de salarissen voor ministers en parlementariërs. Een andere opvallende voorwaarde die Nederland verbindt aan de coronasteun is dat het inzicht wil in de financiële situatie van Curaçao. De Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten moet aan de Nederlandse bank de liquiditeitspositie van alle banken, verzekeraars en pensioenfondsen overhandigen. Ook de prognoses voor de komende 6 maanden moeten worden ingeleverd. Daarnaast moeten de bestuurders van de bank voortaan bestaan uit mensen die aan de hoogste fit en proper standaarden voldoen en een voorzitter die geschikt en betrouwbaar is, zo schrijft Nederland. Nederland heeft ruim 200 miljoen coronasteun voor Curaçao gereserveerd en daarvoor moet het eiland wel aan alle gestelde voorwaarden voldoen. Steven Martina is gisteren tijdens een virtuele partijvergadering verkozen tot nieuwe leider van de partij MAN. Martina volgt daarmee Hensley Koeiman op als leider van de regeringspartij. Die kondigde al maanden geleden aan dat hij zou opstappen als partijleider. Martina bedankte Koeiman voor al het werk dat hij heeft gedaan voor de partij. Volgens Martina is zijn belangrijkste taak de partij leiden in de periode na de corona op Curaçao. Op de voorpagina van de Extra staat een foto van 4 jongens die gisteren zijn opgepakt door de politie. Ze waren met stenen naar voorbijrijdende auto's aan het gooien. Verschillende auto's raakten daarbij beschadigd. De politie trad op en pakte de jongens op in de wijk Seridomi. Nog een opvallend politiebericht gaat over een 15-jarige jongen die afgelopen weekend is opgepakt terwijl hij zich had verscholen in een gebouwtje waar een pinautomaat zich bevindt. De jongen zat in het plafond verstopt. Hij wordt verdacht van diefstal uit een appartement in de buurt van de pinautomaat. Daar zou de jongen geweld hebben gebruikt tegen een van de bewoners. Afgelopen zaterdag meerde op Curaçao het cruiseschip Coral Princess aan. Het schip is bijna 300 meter lang. Er zijn bijna 200 bemanningsleden aan boord. Niemand mag van de boot af. Iedereen moet 14 dagen aan boord in quarantaine blijven. Daarna wordt getest op corona. Wereldwijd zijn cruisemaatschappijen op zoek naar veilige havens om hun schepen in aan te meren. De Coral Princess is de eerste cruiseboot die nu lange tijd op Curaçao zal verblijven. Er volgen er wellicht meer. Tijdens een vergadering met vertegenwoordigers van alle clubs die spelen in de FFK is besloten dat de Curaçaose voetbalcompetitie weer van start gaat. Dat gebeurt 14 juni. Er zijn wel enkele voorwaarden aan verbonden. Zo mag er geen publiek aanwezig zijn en zal er alleen nog maar op zondag worden gespeeld.